Goedenavond, het is zondag 4 oktober. Dit is Zeeland Nu met het belangrijkste nieuws van vandaag. Dat is de locatie waar ik geslapen heb, een paar jaar. In de begintijd. Het is jammer, het is leeg. Het is einde verhaal. Goede herinneringen heeft oud-marinier Hans Blommaert aan zijn tijd in de oude marinierskazerne in Vlissingen. Hij was dan ook blij toen hij hoorde dat er een nieuwe kazerne naar Zeeland zou komen. Hij was zelfs bij de ondertekening in 2014 aanwezig en overhandigde een beeldje aan toenmalig minister van Defensie Jeanine Hennis. Maar nu de komst van de kazerne is afgeblazen, wil hij dat beeldje terug. Ik had nog een beeldje staan van de marinier op het Oostplein in Rotterdam. En in samenspraak met bestuur hebben we dat overhandigd aan haar. En ja goed, dat was natuurlijk op zich een leuk item. Alleen, nu er een streep is door de kazerne, wil ik toch wel graag dat beeldje terug. Hij schreef een brief aan staatssecretaris Barbara Visser met het verzoek. Hij heeft goede hoop dat hij het beeldje terugkrijgt. Als er zo rigoureuze streep gezet kan worden door hetgeen wat afgesproken is, dan moet dit ook niet zo'n probleem zijn. Ik denk, waar praten we over? Een beeldje. Ja, we gaan het zien. Het is even afwachten op antwoord van de staatssecretaris. De oud-marinier verwacht deze week nog antwoord te krijgen. Hij wil alleen nog niet verklappen wat hij met het beeldje gaat doen als hij het terug heeft. Maar als het zover komt, heeft hij in ieder geval 1 doel bereikt. Komt er toch nog een echte marinier naar Zeeland? Bij een ongeluk in Aardenburg is een 32-jarige vrouw ernstig gewond geraakt. De auto reed bij het uitrijden van Aardenburg op de Smedekensbrugge tegen een paaltje van een verkeersremmer. De vrouw kon de auto niet op de weg houden en reed aan de linkerkant tegen een boom. Ze is met een ambulance overgebracht naar het ziekenhuis. Een bergingsbedrijf ontfermt zich over de auto. Het is vandaag 4 oktober, Werelddierendag. Een dag om je hond eens extra te verwennen. Met een wandeling misschien over het strand, door de storm en de regen. Ja, zeker. Ja. Eet geen dierendag ook. Dat vooral. Dat vooral. En vooral goed zorgen voor je hond. Ja. Het regent dat het giet, het stormt. Ja. En Sammy moet toch naar buiten? Sammy moet naar buiten, maar die moet elke dag naar buiten. Dus dat is, dat hoort erbij. Weer of geen weer, vind ik. Ik zorg al 16 jaar voor hem, dus dat gaat goed komen. Ja. Gaan jullie samen een lekkere wandeling maken. Sterkte zeker, zou ik zeggen. Mooi. Bedankt hè. Ja, hoi. Een paar Duitse gasten, een paar Duitse gasten. Jullie gaan wandelen met een prinsesin, hè? Met een prinses. Mit der Prinzessin Sissi. Die ist wieder auferstanden. Das ist ja eigentlich die vom Franz Josef aus Österreich. In Holland feiert man heute die Tag der Tieren. Macht man das in Deutschland auch? Nein, ich weiß es nicht. Ich kann es nicht sagen. Ist uns nicht bekannt. Nein. Ist es ein Tag im Jahr, dass Sissi etwas Extras bekommt? Vielleicht Geburtstag oder? Kommt jeden Tag was Besonderes. Es ist eine alte Dame, die ist schon 15 Jahre alt. Und man muss sie halt eben pflegen. Und jeden Tag ist ein besonderer, een guter Tag, zolang Sissi nog daar is. Nou, en hier hebben we Woody. Hey, dag Woody. Hallo. Ja, het is dierendag. Dus ik ga hem een beetje verwennen dus. Wat betekent die hond voor jou? Heel erg veel. Heel erg veel. Ik heb hem al sinds ik 7 was. Beste vriend? Ja, zonder twijfel. Echt mijn beste vriend. Een primeur in het Viersemeer. Daar worden de contouren van zeewierboerderij Het Viersewier steeds meer zichtbaar. Zeewier verbouwen is niet nieuw in Zeeland, maar in het Viersemeer is het nog niet eerder geprobeerd. Het Viersemeer heeft eigenlijk hele goede omstandigheden, namelijk minder golfslag, waardoor de lichtdoorlaatbaarheid van het water hoger is. Dus dan kun je in potentie je wieren beter groeien. Het enige euvel is, het is iets minder zout. En dat is een uitdaging. Lukt dat of lukt dat niet? De boerderij bestaat uit 2 lijnen van elk 150 meter, waaraan suikerwier moet gaan groeien. In potentie krijgen we veel wier, maar hoeveel, dat kan ik niet zeggen. Dat moeten we gaan ontdekken. Het wier kan op verschillende manieren gebruikt gaan worden. We vinden het leuk om er een streekproduct van te maken. Dus we zijn aan het kijken, kunnen we het gebruiken om bier te brouwen? Kunnen we het gebruiken om sauzen van te maken? Daar zijn we nog druk mee doende. Komende lente komt de eerste oogst van de lijnen. Muf, zuur. En een tijdje geleden werd ik gewoon wakker van de zure. Het is echt van, zure lucht. Ik kan het niet uitleggen. Het is echt heel erg vies gewoon. Dierendag of niet, Helena wil er vanaf.
Ze heeft in haar huis in de Rode Buurt in Vlissingen al jaren last van muizen en ratten die zich schuilhouden tussen haar muren. En af en toe komen ze ook nog wel eens tevoorschijn. Ik heb ook een tijdje ergens anders moeten wonen. Maar dat was vanaf november, toen echt de muizen over me heen gingen lopen. Toen was ik het beu. De woningbouwvereniging, de gemeente en de ongediertebestrijding weten van het probleem af. Maar een echte oplossing, die is er nog niet. Ik ga door, ja. Ik vind als je huur betaalt, heb je ook rechten. Helena is niet de enige die er last van heeft. Ze deed een Facebook-oproep en kreeg 500 reacties met klachten over het ongedierte. Ook van buiten de Rode Buurt. Het gaat er niet echt om dat ik serieus word genomen, maar gewoon alle inwoners van Vlissingen. Dus ja, een muisvrij huis zul je eigenlijk nooit krijgen. Ik bedoel, ieder huis heeft een muisje. Maar ja, goed, de overlast die het hier geeft is gewoon niet normaal. Het is buiten proporties. Het weer werd vandaag bepaald door een depressie boven Engeland en daardoor hadden we het vandaag te maken met regen, wind en golven, zoals ook hier op deze foto uit Vlissingen is te zien. Het was ook prima kitesurfweer, want er stond een harde wind bij tijden, een windkracht 7. In de loop van de middag kwam de zon ook af en toe tevoorschijn en werd het droog met hooguit nog een enkele regenbui. Vanavond en vannacht krijgen we weer bewolking en regenachtig weer met een doorstaande zuidenwind en minimumtemperaturen rond 10 of 11 graden. Morgen krijgen we af en toe de zon te zien, maar ook enkele regenbuien en soms kan het bij een regenbui best wel even flink plensen. De temperaturen komen te liggen rond 14 à 15 graden en de wind is vrij krachtig uit het zuidwesten, windkracht 5. Komende week houdt het wisselvallige weer aan. Het lage drukgebied trekt weliswaar weg, maar het wordt opgevolgd door nieuwe depressies die ook weer regen en buien naar ons toe brengen. De temperaturen schommelen rond 15 graden bij een matige tot krachtige zuidwestenwind. Tot zover het Zeeuwse nieuws van vandaag. Nog een hele fijne zondagavond.